Oké, iedereen weet nu ondertussen wel dat Steve Jobs vandaag is overleden, deze morgen. En ik heb een iPod, een Touch, en ik vind dat een zeer goed apparaat. En ik weet dat de Apple waarschijnlijk niet meer even goed gaat zijn, want het kan zijn dat er bepaalde soorten computers zijn gekomen, dat er de iPod is gekomen, dat de iPhone er is gekomen, noem maar op. En nou ja, ik ben gisteren naar de pingpong geweest en ik heb mij ingeschreven. Ik heb een truitje gekocht en dat ga ik straks met mijn telefoon laten zien. En ik ben ook gisteren een paletje gaan kopen in de topsport. Dus ik vind persoonlijk ik vind het een goed paletje. Het heeft veel effect dat je er kunt op zetten daarmee. Dus ik denk dat dat zo wat is. En